Wat gebeurde met Lenny Kuhr op 76-jarige leeftijd? Op sommige momenten klinkt een afscheid harder dan applaus. Geen groot schandaal, geen dramatische mededeling over een ongeneeslijke ziekte, geen bericht dat een geliefde artiest plotseling is overleden. Alleen een vrouw, een gitaar het besef dat een reis van bijna 60 jaar haar laatste hoofdstuk heeft bereikt. Lenny Kuhr is 76 jaar left. Maar in 2026 gebeurde iets wat voor duizenden Nederlanders toch als een afscheid van een tijdperk wilde. De vrouw die op 19-jarige leeftijd Europa veroverde met de Troubadour, die generaties zag komen en gaan en ondanks commerciële hoogte, en die op de punten bleef zingen, besloot haar podiumcarrière te beëindigen. Op 31 mei 2026 stond zij in het Schiller Theater in Utrecht voor haar laatste geplande openbare theaterconcert. De voorstelling was uitverkocht. Daarna wilde ze samen met haar man Rob Frank Nederland verlaten en naar Israël verhuizen, dichter bij haar kinderen en kleinkinderen. Het opvallende is dat Kuhr niet stopte omdat haar stem haar opnieuw in de stiek leert. Integendeel, toen zich haar afscheid aankondigde, benadrukte ze dat haar stem nog goed was, dat ze zich lichamelijk goed wilde en dat haar voorstelling succesvol liep. De gezondheid van haar man, haar verlangen naar haar familie en wat zichzelf omschreef als de maatschappelijke verdeeldheid in een voor Joodse Nederlanders verslechterd klimaat speelden mee in haar beslissing. Daarmee kreeg het verhaal van Lenny Kuhr een bijna symbolische cirkel. Als meisje wilde ze zich al aangetrokken tot wereldtalen, spiritualiteit en een wereld buiten haar directe omgeving. Als jonge vrouw trok ze Europa door. Later woonde ze in Israël, keerde terug naar Nederland, voerde haar kinderen op, verloor haar stem, won die opnieuw en bleef tientallen jaren zingen. En nu, op 76-jarige leeftijd, koos ze opnieuw voor vertrek. Maar om te begrijpen waarom dat afscheid zoveel emotie oprept, moeten we terug naar Eindhoven. Na een meisje dat nog geen idee had dat een leid haar naam voorgooit met de Nederlandse muziekgeschiedenis te verbinden. Een meisje uit Eindhoven dat altijd uit zocht. Helena Hubertina Johanna Kuhr, beter bekend als Lenny Kuhr, werd op 22 February 1950 in Eindhoven geboren. Haar jeugd speelde zich niet af in een wereld van plattenmaatschappijen, glamour of beroemde artiesten. Ze groeide op in een gewoon Brabants gezin. Haar vader werkte onder meer als schilder en Lenny vertelde later dat religie in haar ouderlijkhuis nauwelijks een rol speelde. Toch wilde ze als kind al een sterke nieuwsgierigheid naar iets wat groter ligt dan het zichtbare dagelijkse leven. Die innerlijke nieuwsgierigheid zou later een van de belangrijkste rode draden van haar leven worden. Waar andere kinderen misschien droomden van een vast beroep, leek Lenny vooral gefascineerd door geluid, woorden en verhalen. Op haar tiende verjaardag kreeg ze een gitaar. Het instrument werd veel meer dan speelgoed. Ze kreeg les en speelde mee bij muzikale activiteiten in Eindhoven. Toen ze tijdens een optreden ook mocht zingen en merkte wat haar stem met mensen kon doen, begon het besef te groeien dat muziek misschien niet alleen een hobby was. Het kon haar leven worden. Ook haar muzikale nieuwsgierigheid was ongewoon breed. Ze raakte als jong meisje geïnteresseerd in pulse, Jiddische en Hebreeuwse liederen en luisterde naar spirituals. Volgens biografische bronnen maakte een bezoek aan Auschwitz tijdens haar jeugd diepe indruk op haar en versterkte het haar fascinatie voor Joodse muziek en geschiedenis. Achteraf kreeg dat vorige hoofdstuk bijna een profetische betekenis. Want tientallen jaren later zou het Jodendom een centrale plaats in haar leven innemen. Haar dochters zouden in Israël gaan wonen. Haar kleinkinderen zouden daarop groeien. En uiteindelijk zou Lenny zelf besluiten Nederland opnieuw achter zich te laten. Maar als tiener wist ze niets van dat alles. Ze kende vooral dat vreemde gevoel dat ze later meermaals omschreef als een soort heimwee naar iets wat ze nog niet kende. Ze zocht naar melodieën die dat gevoel konden uitdrukken. De gitaar werd haar metgezel. Het leid haar taal. En terwijl andere tieners nog probeerden uit te vinden wie ze waren, begon Lenny langzaam te ontdekken dat haar identiteit onlosmakelijk verbonden was met zingen. Dat zou haar grootste kracht worden, maar jaren later ook haar grootste kwetsbaarheid. De eerste stappen naar het podium. Lenny Kuhr was geen product dat door een plattenmaatschappij zorgvuldig was ontworpen. Haar weg naar bekendheid begon veel eenvoudiger. Ze trad als tiener op, deed mee aan talenten jachten en ontwikkelde een stijl die dichter bij het Franse chanson en de Europese liedtraditie lag dan bij de typische Nederlandse tienerpop van dat moment. In 1967, toen ze 17 was, begon haar professionele carrière echt vorm te krijgen. Haar naam raakte bekend in het circuit van jonge artiesten en talentenwedstrijden. Ze was jong, maar ze had iets wat niet eenvoudig te produceren viel. Een herkenbare stem, een gitaar, en vooral de overtuiging dat een lied iets moest vertellen. Dat maakte haar anders. Het waren de jaren waarin televisie steeds belangrijker werd en het Eurovisie Songfestival voor een jonge artiest een ongekend groot podium kon betekenen. Geen social media, geen streaming platforms en geen mogelijkheid om via een virale video plotseling miljoenen mensen te bereiken. Wie in heel Europa gehoord wild worden, had televisie nodig. En in 1969 kwam die kans. Lenny werd geselecteerd om Nederland te vertegenwoordigen met de Troubadour. Zij was pas negentien.
De Muziek was van David Hartsema. De tekst schreef Lenny Kuhr zelf. Het lied vertelde over een rondtrekkende zanger die zijn muziek naar mensen van verschillende standen en achtergronden bracht. Het onderwerp peest op wel een goed bij de jonge vrouw die het zong. Ook Lenny stond daar ooit in de leek met weinig meer dan haar stem, haar lied en het verlangen mensen te rekenen. Op 29 maart 1969 won de finale plaats in Madrid. En vervolgens gebeurde jetzt wat de geschiedenis van het Songfestival zou gaan. Nederland eindigde bovenaan. Maar niet alleen. Ook Frankrijk, Spanje en het Verenigd Koninkrijk kregen hetzelfde aantal punten. Omdat er destijds nog geen tierbrekregel bestond, worden alle vier de landen tot winnaar uitgeroepen. Voor Lenny veranderde alles. Het meisje uit Eindhoven was plotseling een Eurovisie Songfestival winnares. In datzelfde jaar behoorde ze bovendien tot de eerste winnaars van de zilveren harp, destijds bedoeld als erkenning voor veelbelovend Nederlands muzikaal talent. Op 19-jarige leeftijd leek de wereld volledig open te liggen. Maar wat gebeurt er met iemand wanneer de grootste overwinning uit haar carrière bijna aan het begin van haar volwassen leven plaatsvindt? Voor Lenny Kuhr werd dat een vraag die nog tientallen jaren zou blijven terugkeren. Na de Troubadour werd Lenny Kuhr vaak voorgesteld als Songfestivalwinnares. Dat klinkt als een voordeel, maar zo'n etiket kan ook een kooi worden. Want Lenny wilde geen artiest zien die haar hele leven een nummer moest blijven herhalen. Ze wilde schrijven, ontdekken, nieuwe talen zingen, nieuwe landen zien. In het begin van de jaren 70 won ze op wel een veel aansluiting in Frankrijk. Ze trad daarop en kwam terecht in een muzikale wereld waarin het chanson, de tekst en de persoonlijkheid van de woordvoerders waren wogen. Ze trad in die periode onder meer op in het spoor van de grote Frans chansonnier Georges Brassens. Voor een jonge Nederlandse Zangeres was dat geen kleine stap. Het bewijs dat haar succes in Madrid niet uitsluitend een toevallig televisieverschijnsel was. Ze kon buiten Nederland in publiek vinden. Ze nam liederen in andere talen op en bleef zich ontwikkelen als singer-songwriter. Toch bleek het moeilijk om het immens publieke moment van 1969 voortdurend te evenaren. Dat is misschien een van de vreemdste kanten van vroege Rome. Een artiest kan jarenlang beter worden. Die per teksten schrijven en muzikaal groeien. Terwijl een groot deel van het publiek vooral bleef vragen omdat een lied waarmee alles begon. Maar Lenny bleef zoeken. En ruim 10 jaar na Madrid kwam er opnieuw een grote commerciële triomf. In 1980 verscheen Visite samen met de Frans jongensgroep Les Poppies. Het nummer bereikte de tweede plaats in de Nederlandse top 40 en bleef 12 weken in de lijst staan. Plotseling had Kuhr opnieuw een lied dat bijna iedereen kende. De Troubadour hoorde bij 1969. Visit hoorde bij een nieuwe generatie. Voor veel artiesten zou dat voldoende zijn geweest om hun carrière uitsluitend rond nostalgische hits te organiseren. Kuhr koos anders. Zij bleef albums maken. Theaterprogramma's ontwikkelen en liederen schrijven die dichter. Bij haar persoonlijke zoektochtlagen. Haar repertoire bewoog tussen chanson, kleinkunst, folk, spiritualiteit en pop. Decennia later was zij nog altijd aanwezig. In 2021, meer dan een halve eeuw na haar overwinning, stond ze tijdens het Eurovisie Songfestival in Rotterdam opnieuw met de Troubadour voor een enorm publiek. Het beeld was bijzonder. De 19-jarige winnares van Madrid was inmiddels een vrouw van in de 70. De wereld om haar heen was volledig veranderd. Het Songfestival was veranderd. De muziekindustrie was veranderd. Nederland was veranderd. Maar dat lied bestond nog steeds. En Lenny stond er nog steeds. Misschien is dat uiteindelijk indrukwekkender dan een grote hit. Niet winnen, maar blijven. Want tussen Madrid, 1969, en Rotterdam, 2021, lagen huwelijken, moederschap, scheidingen, muzikale teleurstellingen, spirituele vragen in een periode waarin ze niet eens wist of ze ooit nog normaal zou kunnen zingen. Rome ziet er van buiten vaak uit als vrijheid. Voor een artiest kan zich juist betekenen dat een onderdeel van je persoonlijkheid langzaam je hele identiteit overneemt. Voor Lenny Kuhr was dat haar stem. Zingen was niet alleen haar werk. Het was hoe ze beter kennis gaf aan gebeurtenissen, hoe ze contact maakte met een publiek en hoe ze zichzelf herkende. En juist daarom werd 1993 een van de donkerste jaren uit haar leven. Tijdens die periode begon haar stem steeds minder betrouwbaar te worden. Ze verloor geleidelijk de controle. Uiteindelijk werd zingen vrijwel onmogelijk en kreeg ze zelfs moeite met spreken. Kuhr vertelde later dat het verlies van haar stem uitmondde in een identiteitscrisis. Als zingen altijd centraal had gestaan in haar bestaan, wie bleef er dan over wanneer die stem verdween? Dat is een angst die moeilijk te begrijpen is wanneer je stem alleen een middel is om te praten. Voor een zanger is het instrument onderdeel van het lichaam. Een gitarist kan een nieuwe gitaar kopen. Een pianist kan achter een aan der piano gaan zitten. Maar een zanger kan zijn stem niet vervangen. Kuhr kon niet simpelweg naar de winkel gaan en opnieuw beginnen. De stilte dwong haar iets te doen wat misschien nog moeilijker was dan optreden voor duizenden mensen. Ze moest zichzelf ontmoeten zonder applaus, zonder leid, zonder de zekerheid dat haar carrière zou doorgaan. Volgens Kuhr werd juist die periode later een spiritueel keerpunt.
Ze beschreef hoe ze in de stilte anders naar haar identiteit en haar leven begon te kijken. Uiteindelijk keerde haar stem terug. Kroonkurve beschreef dat zich na ongeveer 7 jaar haar oude stem volledig had hervonden. Daarmee kreeg haar carrière in tweede betekenis. Vanaf dat moment ging het niet meer uitsluitend over succes. Zingen was iets geworden wat ze daadwerkelijk had kunnen verliezen. Misschien verklaart dat waarom Kuhr tot op hoge leeftijd bleef optreden. Niet omdat ze krampachtig aan Rome vasthield, maar omdat ieder voorstelling ook het bewijs was dat de stilte haar uiteindelijk niet had verslagen. Ook in het privéleven van Lenny Kuhr liepen twijfel en grote levensveranderingen opmerkelijk vaak door elkaar. Een van de ingrijpendste gebeurtenissen vond plaats in 1973. Kuhr werd Beach Station Harlem slachtoffer van geweld en liep verwondingen aan haar nieuws op. De gebeurtenis was ernstig genoeg om de steeds aandacht te trekken voor agressie rond stations en openbaar vervoer. Tijdens de medische behandeling kwam ze in contact met de Israëlische arts Gideon Bialystok, die later haar eerste echtgenoot werd. Ze trouwden in 1974. Kuhr bekeerde zich tot het Jodendom. Een keuze die volgens haar eigen latere terugbblikken aansloot bij een spirituele belangstelling die al vele eerder in haar jeugd was begonnen. Uit het huwelijk werden 2 dochters geboren, Sharon en Daphne. Daarmee werd Israël niet langer alleen een land waar ze belangstelling voor had. Het werd family, een deel van haar identiteit. Een plaats waarmee haar persoonlijke leven blijven verbonden zou zien. Het huwelijk hield uiteindelijk in stand. Na de scheiding keerde Kuhr terug naar Nederland. In de jaren 80 kreeg ze een langdurige relatie met schrijver en tekstschrijver Herman Peter de Boer, met wie ze ook artistiek samenwerkte. Maar ook die relatie eindigde. Later kwam Rob Frank in haar leven. Sinds 2003 zijn Lenny en Rob getrouwd. Hun relatie werd niet alleen privé belangrijk. Rob speelde ook jarenlang een praktische rol rond haar carrière. Hij regelde boekingen, reisde mee naar voorstellingen en was aanwezig rond haar optredens. Toen Kuhr in 2026 haar afscheid aankondigde, sprak ze nadrukkelijk over dat gedeelde leven achter de schermen. Tegen die tijd woonden haar kinderen en kleinkinderen in Israël. De geografische afstand wordt steeds belangrijker. Voor Kuhr was Israël geen abstract politiek onderwerp dat uitsluitend in nieuwsprogramma's bestond. Daar woonden haar dochters. Daar woonden haar kleinkinderen. Toen na de gebeurtenissen van 7 oktober 2023, de oorlog tussen Israël en Hamas uitbrak, kreeg die werkelijkheid daardoor voor haar een zeer persoonlijke dimensie. Een kleinzoon van Kuhr diende in het Israëlische leger. Dat persoonlijke en het politieke begonnen steeds moeilijker van elkaar te scheiden. Impressies daarzo in 2024 een van de pijnlijkste publieke incidenten uit haar carrière ontstaan. Op 23 maart 2024 stond Lenny Kuhr in Theater de Leest in Waalwijk. Het had een gewoon middagvoorstelling moeten zijn. Een zaal, een publiek. Een zangeres die al tientallen jaren gewend was om verhalen te vertellen met muziek. Maar tijdens het concert stonden 4 bezoekers op. Ze ontrolden een Palestijnse vlaggen begonnen te roepen. Een man liep naar voren en kwam richting het podium. Volgens Kuhr werd zich uitgemaakt voor terrorist en beschuldigd van genocide. Ook werden volgens haar namen van familieleden genoemd. Theatermedewerkers grepen in en verwoesterden de actievoerders. Kuhr deed daarna aangifte van smaad en bedreiging. Het incident vond plaats tegen de achtergrond van de oorlog in Gaza en de felle maatschappelijke verdeeldheid daarover. De actievoerders richten hun protest op Kuhr vanwege haar uitgesproken verbondenheid met Israël en omdat familieleden van haar daar wonen. De National Coordinator Antisemitismebestrijding kwalificeerde de verstoring later als een antisemitische actie. Het is belangrijk onderscheid te maken tussen kritiek op de Israëlische regering, protest tegen de oorlog en het persoonlijk intimideren van een Joodse artiest vanwege haar family of identiteit. Juist dat onderscheid stond na Waalwijk centraal in het publieke debat. Kuhr zelf zei kort na het incident dat ze vooral bezorgd was over de vrijheid van kunstenaars om zonder angst een podium te kunnen betreden. Wat daarna misschien het meeste over haar karakter zegt, is dat ze het concert niet beëindigde. Nadat de actievoerders waren verwilderd, ging ze verder. Ze bleef zingen, maar het incident verdween niet zomaar. Theaters werden alerter. Cultural organisaties begonnen over veiligheidsmaatregelen te spreken en Kuhr trad in de daaropvolgende periode op met extra aandacht voor beveiliging. Een podium dat haar bijna 60 jaar vrijheid had gegeven, was ineens ook een plaats geworden waar veiligheid moest worden besproken. Dat is misschien waarom Waalwijk zo'n belangrijk keerpunt vormt. Niet omdat het een concert verweste, maar omdat het bloedelijk de hoe de wereld rond Lenny Kuhr veranderd was. De jonge vrouw die ooit over een Troubadour zong die overal welkom was, moest op haar 74ste nadenken over de vraag of zichzelf nog zonder zorgen overal kon zingen. En 2 jaar later kwam haar antwoord. Ze zou stoppen. Op 4 februari 2026 maakte Lenny Kuhr bekend dat ze haar carrière als optreden artiest zou beëindigen. Het nieuws kwam onverwacht.
Niet alleen bij haar publiek, maar ook bij muziek met wie ze werkte. Want artistiek leek geen duidelijke reden om te stoppen. Haar voorstelling licht liep goed. Veel concerten waren uitverkocht. Kuhr zei zelf dat haar stem nog goed was en dat ze zich goed voelde. Maar achter het podium was de situatie veranderd. De gezondheid van haar man Rob speelde een belangrijke rol. Volgens Omroep Brabant kon hij niet langer op dezelfde manier met alle optredens meer reizen. Tegelijk wilde het echtpaar dichter bij Lenny's kinderen en kleinkinderen zien. Daar kwam de maatschappelijke situatie bij. Kuhr zei dat ze zich zorgen maakte over antisemitisme en over de steeds hardere tegenstellingen in Nederland. Na het incident in Waalwijk had ze volgens verschillende berichtgevingen ook bedreigingen ontvangen en was beveiliging rond optredens een terugkerend onderwerp geworden. Daarom besloten Lenny en Rob naar Israël te vertrekken. De laatste tournee werd uiteindelijk zelfs verlengd, omdat de belangstelling zo groot was. Op 31 mei 2026 kwam het definitieve slotconcert in Utrecht. Voor Lenny was afscheid nemen niet eenvoudig. Na voorstellingen bleven mensen lang staan om haar te bedanken. Kuhr vertelde dat die warmte haar raakte, maar tegelijkertijd pijn deed. Ze omschreef het afscheid zelfs als iets dat op een klein stervensproces leek. Niet omdat haar leven eindigde, maar omdat een identiteit eindigde. Bijna 60 jaar lang bestond er altijd een volgend podium. Een nieuwe zaal. Een nieuwe voorstelling. Een volgende keer dat de Troubadour kon klinken. Nu niet meer. Toch betekent stoppen met optreden niet automatisch stoppen met muziek. Kuhr zei dat zij in Israël mogelijk liedjes zo blijven schrijven of opnemen. Haar kinderen en schoonkinderen zijn eveneens muzikaal actief. Waardoor muziek waarschijnlijk onderdeel van haar leven blijft. De Troubadour verlaat dus misschien het podium, maar het leidt hoeft nog niet voorbij te zien. De carrière van Lenny Kuhr laat zich gemakkelijk samenvatten in 2 titels. De Troubadour. Visite. Maar dat zou haar verhaal de klein maken. Haar werkelijke betekenis zit misschien juist in alles wat tussen die 2 hits en haar afscheid gebeurde. Ze won het Eurovisie Songfestival op 19-jarige leeftijd en had daardoor de rest van haar leven kunnen blijven terren op nostalgie. Dat deed ze niet. Ze bleef schrijven. Ze zocht aansluiting bij het Franse chanson. Ze maakte theater. Ze zong over liefde, geloof, verlies, verlangen en spiritualiteit. Ze verloor haar stem in mooist leren wie ze was zonder het talent waarmee de buitenwereld haar identificeerde. Daarna begon ze opnieuw. Dat is misschien haar belangrijkste nalatenschap. Niet dat ze altijd succesvol was, maar dat ze bleef veranderen. Haar leven laat ook zien hoe ingewikkeld publieke bekendheid kan worden wanneer persoonlijke identiteit en maatschappelijke conflicten met elkaar botsen. Voor Lenny was haar verbondenheid met het Jodendom geen marketingstrategie. Het was een levenskeuze die voortkwam uit een veel oudere spirituele zoektocht en later nauw verweven raakte met haar huwelijk, kinderen en kleinkinderen. Juist daardoor raakten de conflicten rond Israël haar niet alleen als publieke figuur, maar als moeder en grootmoeder. Daarover kan het publiek verschillende politieke opvattingen hebben, maar los daarvan blijft een feit opvallend. Ian vroeg die Nederland in 1969. Op een van Europa's grootste podia vertegenwoordigde. Besloot op 76-jarige leeftijd dat haar volgende levenshoofdstuk buiten Nederland moest plaatsvinden. Misschien maakt juist dat haar afscheid zo beladen. Lenny Kuhr behoort tot een generatie artiesten voor wie een carrière niet bestond uit een paar virale jaren. Ze bleef bijna 6 decennia terugkomen. Elke keer ouder. Elke keer met nieuwe ervaringen. En uiteindelijk met een stem die ze ooit volledig dacht te verliezen. Ian lied with 1969 werd daardoor langzaam iets anders. De Troubadour ging niet meer alleen over een middeleeuws zanger. Het begon bijna op Lenny zelf te lijken. Iemand die van plaats naar plaats trok. Die vreugde en melancholie bracht. En die wist dat ieder lied uiteindelijk ooit stilvalt. Maar dat mensen kunnen blijven onthouden wat het met hen deed. En zo komen we terug bij die eerste vraag. Wat gebeurde er met Lenny Kuhr op 76-jarige leeftijd? Ze stierf niet. Ze verdween niet naar een schandaal. En ze werd niet gedwongen te stoppen omdat haar stem opnieuw verdwenen was. Ze deed misschien iets wat voor een artiest nog moeilijker is. Ze koos er zelf voor een deur te sluiten terwijl er aan de andere kant nog applaus klonk. Op 31 mei 2026 kwam een einde aan haar lange Nederlandse podiumcarrière. Daarna wilde ze samen met Rob een nieuw leven beginnen. Dichter bij haar familie in Israël. Wat ze daar muzikaal nog zal doen, liet ze boost open. Misschien komt er ooit nog een lied. Misschien een opname. Misschien schrijft ze alleen nog voor zichzelf. En misschien blijkt uiteindelijk dat een artiest nooit werkelijk stopt zolang ergens iemand die nou de plaat opzet naar de eerste tonen onmiddellijk weet wie er zingt. Want meer dan een halve jaar naar Madrid hoeft Lenny Kuhr eigenlijk niets meer te bewijzen. Zij was 19 toen Europa haar leerde kennen. Ze was 76 toen ze besloot dat het tijd was om afscheid te nemen. Daartussen leidt een heel leven. Rome, moederschap, liefde, een gebroken huwelijk, nieuwe liefde, een verloren stem, een herwonnen stem, 2 grote hits, spirituele zoektocht, angst, controverse, en uiteindelijk opnieuw een race naar het onbekende. Misschien is dat wel de ware betekenis van een troubadour. Niet iemand die voor altijd op dezelfde plek blijft staan,
Maar iemand die zingt zolang jetzt te vertellen is en daarna verder gaat. Wat betekent Lenny Kuhr voor u? Herinnert u zich haar voorrol van de Troubadour, van Visite of van een heel ander lied? En begrijpt u haar beslissing om op 76-jarige leeftijd het podium in Nederland achter zich te laten? Laat uw mening en herinneringen achter in de reacties. Als u houdt van verhalen over legendarische artiesten, hun verborgen strijd, hun hoogtepunten en de gebeurtenissen die hun leven voorgoed veranderden, abonneer u dan op het kanaal en zet de meldingen aan. Want achter ieder bekend gezicht schuilt een verhaal dat veel groter is dan een hit, een foto of een krantenkop. En soms begint het meest bijzondere hoofdstuk pas wanneer het applaus langzaam verstomt.